Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Rusland en Oekraïne. Deze week hoorden we over een glorieuze tegenaanval van de Russen in de Koersk-regio. De Russen zouden al 9 dorpen heroverd hebben. En daarna werd het stil. En dan is de vraag, ja, waarom is het nu stil? Oekraïne zegt er niks over, dat weten we, dat is al het punt. Maar Rusland, als die zo'n glorieuze overwinning aan het boeken zijn, dan zouden ze daar toch constant over praten en het is stil geworden. Nou, er zijn een aantal dingen van belang. Ten eerste is het zo dat Oekraïne daar meer dan 100 dorpen veroverd heeft. Dus zou je er 10 verliezen, 9 of 10 verliezen, ja, dan is dat nog maar de vraag of het heel erg is. Maar ook de vraag, waarom heeft Rusland... dat moet ik anders zeggen. Waarom heeft Oekraïne die aanval daar gedaan? Nou, de voornaamste reden was het wegtrekken van soldaten, Russische soldaten bij het front in Oost-Oekraïne. Dat was de voornaamste reden. De tweede reden is een bufferzone creëren in Rusland zelf. Dus dat je daarmee Oekraïne wat kan ontzien. Nou, beide zaken zijn dus nu gelukt. Zelfs al zou die tegenaanval van de Russen er zijn en zouden ze 9 dorpen heroverd hebben, dan betekent het dat de Russen daar heel veel soldaten naartoe hebben gebracht om dat mogelijk te maken. Maar er is nog iets van belang en dat is namelijk het feit dat er geen beelden zijn van kapotgeschoten Oekraïense voertuigen in die regio. Dus de Russen hebben een aanval uitgevoerd, hebben 9 dorpen naar eigen zeggen veroverd. Maar ze hebben geen beelden van kapotgeschoten Oekraïense voertuigen en soldaten. Dat is toch wel opmerkelijk. Nou, dan zijn er 2 mogelijkheden. Eén is, ze hebben geen 9 dorpen heroverd. Dat is een mogelijkheid. Daar acht ik redelijk reëel dat dat zo is, dat ze dat niet hebben gedaan. Het tweede is, ze zijn daar wel gekomen, maar er waren geen Oekraïners. En dat zou ook nog eens een keer kunnen, want Oekraïne heeft eigenlijk ook al gezegd, wij gaan daar geen slag of leven en dood laten plaatsvinden, want het heeft militair gezien verder weinig waarde. Dus het kan best zijn dat er helemaal geen Oekraïners waren, daar waar die Russen terug zijn gekomen. En dat daarom die glorieuze optocht van de Russen zo zonder weerstand kon plaatsvinden. Het kan gebeuren, het kan zo zijn. En dat maakt even dat ik me afvraag, ja, wat is daar gaande? Kijk, Oekraïne is daar naartoe gegaan, maar je moet natuurlijk, als je dat doet, dan moet je natuurlijk wel stellingen innemen die je kan verdedigen. Nou, het kan best zijn dat Oekraïne bepaald heeft van ja, die dorpen die daar liggen, die zijn voor ons gewoon niet interessant, want we kunnen ze niet verdedigen. Dus we gaan daar de Russen wegjagen en vervolgens gaan wij daar ook weer weg. En dan is het een lege ruimte totdat de Russen doorhebben dat wij daar niet meer zitten. Dat zou ook nog kunnen. Nou, het blijft speculeren, want ja, zoals ik al zei, Oekraïne zegt er niks over en wat Rusland erover zegt is heel erg mager. Dus dan blijft het er naar gissen, maar het lijkt mij reëel om te stellen dat Oekraïne een deel van die dorpen weliswaar veroverd had, maar niet interessant genoeg vond om ze te behouden. Dan is ook de vraag, is het dan heel snel over en uit met die bezetting van de deel van Koersk voor Oekraïne? Dat denk ik niet. Want ik heb ook wel beelden gezien waarbij er weer pontoenbruggen zijn beschoten door Oekraïne. De Russen komen over die Sumy-rivier heen, maken daar een brug en rijden dan overheen. En vervolgens probeert Oekraïne zo snel mogelijk die brug kapot te schieten. Nou, dat zie je gebeuren. Dat kost heel wat materieel en soldaten voor Rusland. Ze blijven dat toch doen. Dus het is zo dat Rusland het nog steeds niet opgeeft. Maar juist door die tegenstand van Oekraïne moet Rusland daar steeds nieuwe soldaten naartoe brengen. En dat is het doel van Oekraïne. Dus in die zin dat daar wat verschuivingen zijn, dat er een dorpje verloren gaat, dat er weer eentje heroverd wordt, dat vind ik niet zo gek. Wat ik belangrijker vind is dat de verliezen die Oekraïne leidt, dat die beperkt blijven. Nou, een van de zaken die van belang is, de Azov-brigade, dat zijn zeer fanatieke soldaten. Die zijn daar geweest toen Koersk werd binnengevallen. En die worden nu in Oost-Oekraïne ingezet. Dus die zijn er alweer weg.
Dus je ziet dat de sterkste eenheden van Oekraïne eerst in Koersk bezig zijn geweest. En dan nu dat soldaten van Rusland weg zijn getrokken, dat die sterkste eenheden van Oekraïne nu in Oost-Oekraïne actief zijn. En wat Azov heeft gedaan was New York heroverd. En dus daar zijn ze dan met name actief geweest. En daar zie je dat die machtsstrijd, waar ben je het sterkst, dat aan het verschuiven is. En voor Oekraïne is het van belang dat die stad in Oost-Oekraïne, waar Rusland nu druk op zet, dat die liefst deze winter vrij blijft. Dat zou het mooiste zijn. Maar wat we nu zien is dat op verschillende fronten de Russen echt alles op alles zetten om dus terreinwinst te boeken. En we hebben gezien in het zuiden van Oekraïne dat ze daar ook weer een aanval doen, die Russen. En daar hebben ze zo'n 300 meter per dag aan winst. Hoe gebeurt dat dan? Er worden een paar honderd soldaten naar voren gejaagd. Op motoren, maar ook lopend. Worden naar voren gejaagd naar de volgende lijn van bomenrij. Daar komen ze, en dus van de week was het dan dat van de honderden soldaten kwamen er maar een paar aan. Maar die zitten dan in die bomenrij. Daar zitten dan geen Oekraïners meer. Er was een verliespercentage van 97% bij één zo'n aanval van die Russen. Maar die paar die het wel hebben gered, dus een 10 zijn die hebben het gered, die hebben die bomenrij dus op uiteindelijk de Oekraïners veroverd. En dan vervolgens kan Rusland tot die bomenrij de volgende groep laten komen. En die volgende groep gaat de aanval uitvoeren naar weer de volgende bomenrij. En zo kan je keer op keer, ondanks gigantische verliezen, wel bomenrij na bomenrij winnen. En dat is wat er nu gaande is. En dat is dan met name in het zuiden van Oekraïne, waar ze op een bepaalde plek, eigenlijk een beetje het zuidoostelijke deel van het front, waar de Russen nu zo'n 300 meter per dag winnen, door die enorm verspillende methode van golven aan soldaten die je laat komen. Ja, dat is dus niet vol te houden, maar ja, je wint er uiteindelijk wel grond mee. Oekraïne gaat daar iedere keer toch terug, want die zijn dan wel zuinig op hun soldaten. Het is dé manier voor Oekraïne om die Russen uit te putten, maar het is zo vervelend dat je constant grond moet inleveren bij zulke aanvallen. Maar blijf je daar wel staan, dan verlies je gewoon alle soldaten die daar zijn. En dat wil je als Oekraïne uiteindelijk gewoon pertinent niet, want je wil een leger overhouden om dat nu nog grotere leger van Rusland straks wel te kunnen verslaan. En dat gaat dus gebeuren. Als Rusland dit soort verkwistende aanvallen blijft doen, dan uiteindelijk is dat grootste leger van Rusland straks niet meer het grootste leger, want dan zal het Oekraïense leger groter zijn. En dan kan je wel zeggen van ja, maar ze kunnen mobiliseren in Rusland. Nou, dat moet dan nog maar gebeuren. En ik zie dat nog niet zo snel gebeuren, want dat ligt politiek gezien heel gevoelig. Dat zou een stap te ver kunnen zijn voor Poetin en dan heb je kans dat hij wel van de troon wordt gestoten, zullen we maar zeggen. Maar dat is dus een punt, dat kan hij misschien toch net niet maken. Maar de Russen doen er wel alles op alles aan om voor de winter nog een slag te slaan. Maar vooralsnog nergens een doorbraak. Dit is alleen maar verkwistend. En ja, ik zou het zo niet gedaan hebben. Maar Oekraïne moet er misschien wel blij om zijn dat Rusland dat op deze manier doet. Want Rusland helpt Oekraïne om Rusland te verslaan op deze manier. Hoe pijnlijk dit ook is. Maar dit is de beste manier om Rusland te verzwakken. En daar werkt Rusland fantastisch aan mee. Dus in die zin, ja, het is Ruslands eigen schuld, denk ik dan. Maar goed, daar wil ik erbij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Moet je wel voor ingelogd zijn bij YouTube. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!